premier nou net op deze avond, waarin iedereen daar met surprises en gedichtjes rondom de haard zit, zegt dat de recessie er is. Is de avond dan verknald of niet? Ja, als het gezegd moet worden, dan is er geen betere die het kan zeggen op deze avond dan de premier. Ja. Dus, waarom moet het eigenlijk gezegd worden? Omdat het zo is. In Turkije wordt er minder over gesproken. Het is wat positievere benadering. Daar is het nu ook aan de gang. Maar je ziet het aan de koopkracht op straat niet. En men is niet heel erg paniekerig. Ik denk dat we ons druk maken om niets eigenlijk. Nee, kijk, dat is nou nog eens een geluid. Mevrouw Kroes, u maakt zich druk op niks. Luister nou eens naar die Wilco. Hij is een tijd op de berg gebleven en heeft geen kranten gelezen. Zo'n staatssteun in Nederland bij banken moest kennelijk altijd heel snel. Wouter Bos zei dan van, ik kan niet eerst de Kamer in gaan lichten. Ik moet snel een beslissing nemen. Bent u op dat moment altijd op de hoogte? Ja, omdat juist die hele gevoelige beslissingen in het weekend genomen moeten worden. En dat moet voor de avond dat zondag over is gedaan worden. Omdat... Vanwege de beurs. Heeft u wel genoeg tijd om een goede beoordeling te maken? Want het is een belangrijk ja of nee dat u zegt. Ja. Ja, en we laten ons niet gek maken. U heeft gezegd dat u voor Kerstmis aanpassing van de regels met betrekking tot de steun aan banken daar zou u mee komen. Nou, het is voor Kerstmis, dus wat zijn die nieuwe regels? Daar kan ik u nog niks over mededelen, maar dat gebeurt wel heel snel. Overigens, wat ik gezegd heb voor Kerstmis valt niet alleen op de banken, maar valt op alle economische activiteiten. Dus we hebben een aantal zaken daarin voorgesteld. En dat wordt nu besproken tussen de lidstaten om te kijken hoe we onder deze extreem speciale omstandigheden en ernstige omstandigheden, en ik ben het niet helemaal met je eens, en niet dat helemaal. In alle ernst. Nee, ik ben een buitengewoon aardig en constructief iemand, dus ik zeg niet gelijk je zwamt, maar daar komt het eigenlijk wel op neer. Nou, de stemming zit erin. Maar heeft u niet het gevoel dat allerlei regeringen, terecht of onterecht, dat doet er dan misschien niet eens zoveel toe, deze buitengewone situatie aangrijpen om toch wel staatssteun te geven op trajecten waar u dat misschien niet gewenst had? Nee, maar dan wordt er geen toestemming gegeven. En men is verplicht om de plannen waar staatssteun op ligt, om die, wat we dan met een duur woord noemen, te notificeren in Brussel. Dus ze moeten daar de toestemming van de commissie hebben. En op het moment dat het niet gebeurt, dan gaan wij, de commissie, naar de rechter. Wilco van Rooyen. Ja, jouw naam is natuurlijk verbonden aan van alles, maar zeker ook aan die dramatische klimexpeditie die jullie hebben gemaakt op de K2. Waar 11 bergbeklimmers de dood hebben gevonden. Kun je nou nog steeds blij zijn met zo'n prestatie eigenlijk? Ja, trots. En uiteraard, als je mij vraagt van, hoe vind je het dan, zeg maar, dat je natuurlijk inderdaad ook een teamlid hebt moeten verliezen. Dat is natuurlijk vreselijk. Wat ging er mis? Nou, wat er misging was iets dat buiten ons vermogen lag, om het zo maar te zeggen. We hadden alles goed voorbereid, tot op de top, één groot succesverhaal. En toch ging het mis, omdat de touwen werden weggeslagen. Boven die bepaalde passage, daar hangt een grote gletsjer. En daar zijn stukken ijs uitgekomen en die hebben het touw vernield. En uiteindelijk was onze terugweg dus afgesloten. Op een gegeven moment sta je er helemaal alleen voor. Dan is dus alle controle weg, om het zo maar te zeggen. En dan komt het gewoon op overleven aan. Dit zijn je tenen? Voor alle mensen die thuis aan de marsepein en de chocoladeletters hebben gezet. Je hebt nu geen tenen meer. Nee. Je zult zeggen, nou ja, dat is dan de prijs die ik ervoor heb moeten betalen, maar ik ga nooit meer een berg op. Nee, want de liefde, de passie, die is gewoon gebleven. En wij kennen de risico's van het vak. Er komt toch een tijdstip waarop je erop moet houden, omdat je gewoon... Nee, dat geloof ik absoluut niet. Nou ja, niet op dat niveau. Nee, niet op dat niveau, maar ik ken mensen van 70, nou, die hou jij in de bergen niet meer bij. Maar die weet je wel, die vinden... Nou, Paul is wel een bergklimmer, hoor. Toevallig een slecht voorbeeld, maar in het algemeen heb je gelijk. Nou, je kan in ieder geval niet meer op je tenen trappen, dus je bent... Zo is het. Oké. Neil Conjelli, jij bent nu televisiemaker geworden, een vak erbij, waarin je praat met allerlei Nederlanders die je uitnodigt om naar Turkije te komen, om daar te komen kijken en om deel uit te maken gedurende de periode van die cultuur. Ik was mijn leven lang, zolang ik in Nederland leefde, aan het uitleggen dat de ene Turk de ander niet is. En dat ieder individu uniek is. En
Nu denk ik dat ik met één zo'n programma meer uitleg dan al die jaren in Nederland. Ik ben hier 29 jaar lang, had ik altijd de postzegel, de stempel van de Turk. Terwijl ik mijn geboorteland helemaal niet ken. Ik denk dat de menige Nederlander met een Lonely Planet op zak Turkije beter kent dan ik. Ik ben helemaal blij met Turkije. Maar hou het vast, maar ik word verdrietig als je iets doet zonder mijn toestemming. Dat is onmogelijk. Verstaan ze dat allemaal, wat hij zegt? Dat vertaal ik. Dat vertaal ik daarna net zoals hij dat doet. En dan begrijpen ze het wel. Het komt wel over. Wat voor beeld hebben zij van Nederland gekregen door deze? Je bent heel lang in Nederland geweest. En nu terug naar Turkije. Wat bevalt er beter? Ik ben in beide landen heb ik lief. En ik heb in beide landen een thuis. Dus ik ben in Nederland. En eigenlijk heb ik ook nog eens een luxe positie. Ik hoef niet eens te kiezen. Ik ben zowel daar als hier.